Intro, en het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Oei, maar zeg. Oh, ben maar opnieuw. Allee, poging nummer 2. Hallo, we zijn hier weer met een Splexpet een nieuwe vlog en we gaan nu, wat je kan gaan zien, sta ik hier in mijn zwembroek. Gaan zwemmen, nee, hier in een of ander park. Fotopark noemt dat. En kijk, hier zit mijn poes, we gaan er wel filmen. Ja, ik heb dus mijn geweer mee en ja, we gaan dat hier, ja maar nee, foei. Met een camera. Ja, dus we gaan er een beetje zitten jumpen. Dat is een trampoline, nee, een springkastelen bazaar. Dat gewoon in het water. Ja, ik ga het wel allemaal zien in zijn bit. Ja, dat wordt gewoon de max. He. Voilà, we zijn ook gewoon een ijsmoed. We blinken nog een beetje nu. Laat ik hier zitten. Zie je goed ijsmoed? Ja. En wat is het vandaag? Ah ja, mijn verjaardag. Ja, zoals vergeten. Ze is 23 jaar, komen ze vandaag, proficiat. Gefeliciteerd. Amai was, kijk hier. We zijn er nu deur, kijk hier, zijn poes op. Dan heb je godverdikke een diploma van 3 kilometer te zwemmen behaald en moet je nog zo vasthouden voor te zwemmen. Maar ja, ho, de hol dat niet verdrinkt. Maar kijk daar, zijn wat een chic spel dat is. Over heel dat spellement al. Ja, moet je er toch ook zwemmen? Nee, dat is chic, nee. Het is toch nog niet te goed is, maar ja, buiten is het 35 graden, dus ja, dat water gaat ook wel lekker warm in zee. Het is hier goede muziek, hè? Ja! Ja, kijk, we staan hier ready, aan stop. 3, 2, 1. Dat is veel te groot hier. Amai, hè? Brrr. Hallo, we zitten hier vroeg, we moeten nu 3 kilometer zwemmen naar daar. En dan wordt er gezegd, koeder of ik pees. Kijk naar mijn meisje dat dobberen zijn. 23 jaar, zie ze gaan. 21. Oh ja, 21, ik word hem echt, excusez-moi. Spring maar hoog, spring. Ja, we moeten op zijn minst een backflip doen, hè, gasten. Ga nou, een backflip, Als ik doen, een backflip. Dat ga je niet, je kunt dat niet hier, nee. We gaan vast doen? Nee, maar je hangt vast, dat is het probleem. Dat is het probleem. Ja, en spring. Ja, hier, maar spellen achteruit, spring niet. Ah, je salto maar. Ja, van nee. Wacht, ik ga het om de plek heen. Gewoon ervoor gaan, hè. Het was bijna mislukt, amai. Allee, springen! Je moet dat hier even bekijken, dat is hier wel echt de max, hè. Hey Poes, kom ik voor de foto, Hier. Voor een foto, hier. Het is something, hey! Dat moet ook al hier, niet die vrouw, man. Anyway. Weet je nog, en ding is daar, met die vissen, die zeeuwen? Ja, eigenlijk niet bij hen, nee. Ja, nou, ik kan een backflip doen, nee, maar nu hou ik echt ons best te doen, niet? 1, 2, 3, hola! Hey! De maximum! Je moet dat hier bezien! Tada! Als ik er hier zit, sla hier van, hè. Nu gaat erop, hè. 1, 2, hopla! En een poes! Doe! Oh, Slayer! Maar je had hem mooi! Hey! Maar dan ga je er mislopen, nee. Het is extra moeilijk voor te klimmen met dat spel in mijn hand, nee, dat is het probleem. Hela, bouw, we zitten hier boven, nee, kijk. Waar is Slayer binnen? Kom. Wat open slieren, nee, kom. 3, 2, 1. Met een broek plat! Daar is zo veel, die kosten nog. Hopla, doe maar! Hopla! Poging nummer 2, kom! 1, 2, hopla, kijk! Oh! Laat er mee liggen! Oh, richtig gut. Der war nicht gut, free. Wacht. Ik ben zeker dat we nu een hout in de bot gaan krijgen.
Het is hier weer lekker gasten en ik heb al gemerkt dat je moet opletten dat je niet uitsleert. Maar ja, kijk, we staan hier nu op zo'n bussen. Ik zeg, dit is nog een bakflip weer. Maar kijk, rustig te sleeën, stand even. 1, 2, 5, hoi! Een salto, oh! Poes zou ook een salto doen. Ja, ik kan het er niet van doen. Je kunt dat wel, hop. Maar recht staan, hè? Spannend, hè? Ik kan dat niet. Kan je dat kunnen doen en jumps kun je dat verder net gebroken, niet maar ja, hou. Wel pushen, kom aan, hop. Backflip, backflip. Nee, voorwaartse salto. Hoe kan je hier doen? Hoe kan je echt hier doen? En pauw. Ho, spring maar. En ho. Van kom. Ho, 3, 2, ja. Wat moet je doen dan? 3 uur later. Ho, doet iedereen kan dat. Hoi! Dat verdient 3 piepers is, hè? Je hebt dat goed gedaan, hè? Wat is er gebeurd? Dat was op een poep. Oh, dat wordt poepmassage, gasten. Ah ja. En ik zeg, je kunt jullie maar repten voor ons salto te doen. Ik heb zelf nog een gedaan. We moeten dat nu zelf ook doen, hè? Al achterwaarts. Het is dit voor voorwaarts salto. Voilà. Maar dat lang geleden, hè? Maar de schroefje erin zeker. Dat misloopt niet. Oh, oh, oh! Ram ze maar een kind ondersteboven, dat is het. Nu is het mijn toer, hè. Kom aan, ik ga hier mijn voetjes filmen. Ja, ja, ja. Moet mij het niet lachen, hè. Oh. Kijk, ik ben nu eens in de poep. Ah. Oh, spring maar, poes. Ik ga niet lachen, hè. Spring, nee. Oh! Nee, hier in dat sop. Allee, ze zit er zelf in. Man, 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 man. Amai, we hassen elkaar dat bij, dat moet hem nog goed terug zien. Dat ik het pijnlijkste is, hè. Grote bakflip en nu frontflip. Hey, dat is zo goed, hè? Dat brandde echt aan mijn broek, jongen. En een 3, en een 2, en start! Hey. We gaan nu dat fotopark helemaal veel smitten met backflip. Olé! Het had allemaal een keer misbloed met hot daar. Oh ja, we gaan hem natuurlijk houden de baan niet. Want ik heb met mijn arm zo mee. En hier kan ik springen, maar oh! Hey! Sorry! Ik durf daar een bakflip te doen, gasten. Pussy van ik. 3, 2, 1, go! Dat was maar een mislopen, hè. Oh, wenn het compleet goed, het is eigenlijk gedaan. Voorop doen, ram aan een bakflip.
Salut gasten. Ah, voilà, we zijn eruit. Dat was de max. Ik de carrière. We zijn nu aan het wandelen naar de Rallinette weer. Die is gewoon een bodywarmer. Ik ga dat doen. Dat is fluo oranje. Dat is veilig. Voor op de fiets. Ja, alles is Stefan, bedankt voor het kijken. We gaan eerst nog een uurtje ploeteren en plaatsen. Allee, tot den draaien gasten. Ah.